Ik zit op een bootje te varen. En het ergste is die race van al terug. Want dat was echt eng. Dat was nooit de leukste van mijn leven. En ik vind alles leuk. Gewoon zitten praten. En dat was echt heel leuk. En toen ik in de kermis van de kermisspeelgoed was, dat was echt heel leuk. Ja, mensenkind, nou sta je ineens te praten met de sprookjes. Wat een hitte. Echt weer voor een lekker ei. Ik wil niet nieuwsgierig blijven, maar hoe oud ben je? Hoe oud ben jij eigenlijk? Pas na weken beukennootjes doen was Rolf Dunkel om door de buurt te kunnen. Met zijn staartjes en benen ging hij de grond. Nooit waagde hij zich meer. Dat gewoon even weer. Zie je dat? Ik zei het toch? Dat zei je niet? Ja, en dat... Kom, gaan we naar de... Ik Niemand weet dat ik Rimpelstieltje heet. Hoepla, niemand weet, niemand weet.
stop. Wow, hallo. Have fun! Renu. Abdi, kijk televisie. Nou, we waren naar de kermis en ik zit op een bootje te varen. En het ergste is die race van al terug, want dat was echt eng. Dat was nooit de leukste van mijn leven. Die kermis was echt, maar die geschoten schrik was ik ook bang. Maar als ze ogen dicht doen, dan ben ik niet bang. Maar we zijn En Abdi, jij ook? niet aan het zinken.
bleef. En ik vind alles leuk. Gewoon zitten praten. En dat was echt heel leuk. En toen ik in de kamer stond, de kamerspeelgoed had, dat was echt heel leuk. En ik ging gewoon spelen en heel veel spelletjes zien. En dat was heel leuk.